Het moet een grote klap west ha, doet de Urkerkotter sneuntsje de sluis door ter stilstand kwam. De Lorensluis had door de onvaring het volslaande weekend dicht west voor het grote skipveertverkeer. Dit is de Urkervisker die het verantwoordelijk is voor de botsing. Hij laat intussen ook al een aantal dagen in de sluis. Door een technische storing werken de koppeling net. Daardoor kon het schip net stilzet worden en veer het streekkrachtje in de sluis door on. De motor staat in en ik kan hem resetten en ik kan hem opstoppen. Ik kan gaat de motor uit, maar ja. En dat is in een tijdsbestek van 10 seconden en dan denk ik daar niet aan. Of ik heb er niet aan gedaan. Durkers broeken de tijd in de sluis nou om reparaties te doen. Die stien nog al plant, maar dan in de thuishaven. Doordat de sluis nog maar correct opleveren weer, is een protomateriaal nog voorhanden en weet het personeel nog goed hoe het alles werkt. Daardoor kan even Rijkswaterstaat morgen de sluis in 1 dag weer makker worden.